doet u mee aan de werkwandeling naar de Panoramatoren? Nou, ik ben eigenlijk gids hier van het Grenspark. Maar ik ben wat achter in mijn kennis van het Panoramaheuvel. En ik zou even toch graag willen weten wat de stand van zaken is. En ook ja, hoe hoog uiteindelijk die toren wordt en wat er allemaal in die toren komt. Ik ben ook benieuwd hoe dat aan gaat sluiten zeg maar, bij de Prosperpolder. Wat dus zeg maar, een ontvangstcentrum wordt. En hoe dat allemaal in elkaar gaat passen. Waarom doet u mee aan de werkwandeling naar de Panoramatoren? Dat ik heel nieuwsgierig ben hoe het er van die kant af uitziet. Wij wonen hier nog maar net. En dit lijkt me een hele mooie gelegenheid om extra informatie te krijgen en alles mee te maken van de slikken en de schoren hier. Waar woont u? Wij wonen nu op Maartensande, op Balsorde. En dat is helemaal nieuw voor u, dit gebied. Ja, dit is helemaal nieuw. Waar komt u oorspronkelijk vandaan? Het Barendrecht. Barendrecht, dat is bij Rotterdam. Bij Rotterdam. Ja, even heel wat anders. Ja, er is best wel wat interesse vandaag voor de werkwandeling naar de Panoramaheuvel. De eerste. We zijn van plan dat een aantal keren te herhalen. We hebben wel afgesproken dat we 4 keer terug op terrein gaan. En vandaag is de eerste mijlpaal. En we doen dat ook samen met de aannemer. En ook de mensen van de Schelde Radarkeerten, die voorzien ons van de nodige info. Met de aannemer? Nee, kan staan. Jij moet er al bij staan. Bij deze de eerste officiële werkwandeling. Welkom bij deze groep, bij de allereerste wandeling richting de radartoren. En het is de bedoeling vandaag dat we eens gaan kijken hoe ver de werken gevorderd zijn. En eigenlijk het gebied waar we nu ingaan, dat is eigenlijk het grenspark Groot-Saaftingen. Eigenlijk heel deze wandeling valt onder het grenspark Groot-Saaftingen. De meesten die weten ondertussen wel wat dat is. Dat is een gebied dat eigenlijk aan de noordzijde de Westerschelde heeft en aan de zuidzijde, laat ons algemeen nemen, Expressweg en iets verder. De grenzen zijn fluïde, zegt men dan. Dus de zeedijken werden in de jaren 1600 door de Staatse legers doorgestoken om Antwerpen te verdedigen. Alles komt onder water te staan nadat al die dijken zijn doorgestoken. En beetje bij beetje zijn rijke beleggers alles terug gaan inpolderen. En zo een van de allerrijkste beleggers die we wel kennen in deze regio is de familie Arenberg. Die zijn beginnen inpolderen terug. Die zijn beginnen inpolderen hier, natuurlijk Oud-Arenberg, Nieuw-Arenberg, Prosper van Arenberg. En de laatste inpoldering die hier ooit waarschijnlijk gebeurd zal zijn nu, was de Hedwigepolder. We gaan nu een kilometer wandelen, want anders geraken we voor de donker niet aan die radartoren. Goed, kom maar mee. Het grenspark Groot-Saaftingen leent ertoe dat we de situatie zoals we ze hier voor ons zien liggen kunnen bekijken. Namelijk, polders zijn prijsgegeven aan de zee, aan de Westerschelde. De zeedijken die zijn afgegraven, dus de zeedijk aan de Prosperpolder en dan het Hedwigepolder Sieperdaschor. En die zijn hier op één grote hoop gelegd, op één heuvel. De Panoramaheuvel, zoals wij die heel mooi noemen. En die Panoramaheuvel, dat is een soort win-win situatie op velerlei vlakken. Door een samenwerking van het aanleggen van die heuvel en van het vernieuwen van de radar, komen tot deze radartoren die hier plaats zal krijgen en die zal gebouwd worden bovenop de heuvel. Ik weet niet of jullie een idee hebben hoe hoog zulke heuvel is. De meesten weten misschien wel 30 meter. En in dit grenspark heeft men ook alle partijen met veel diplomatie rond de tafel gekregen. En de 3 partijen die hier van belang zijn, dat is de haven, de landbouw en de natuur. We gaan nu eens kijken bovenop de berg, daar gaan we technische uitleg krijgen van de radartoren en we zullen zien wat we erbij gaan aanvullen. Misschien ter verduidelijking, nu we hier toch staan, is dus de bedoeling dat de radartoren die ginds staat, en nu moet ik altijd al even kijken, waar staat hij nu? Daar.
Die radartoren die wordt volgend jaar weggedaan. En ondertussen moet op deze heuvel een volledig nieuwe radartoren komen. Ik zal even een afbeelding laten zien voor diegenen die het nog niet gezien hebben. Dus eind volgend jaar zou deze toren hier op de heuvel Casco worden opgeleverd. Ik ben Joost van der Hart. Ik werk, ik zei namens Van der Straten. Ik werk er al 17 jaar, dus dat is een poosje. Ik ben projectleider. Jesse is de uitvoerder. Jesse die heeft hier eigenlijk altijd de leiding op de bouw, dus die stuurt de mensen hier aan. En ik ben zelf de eindverantwoordelijke voor het project. Ik doe veel vanaf kantoor. Van Hans Weert zitten wij, we zitten schuin tegenover staat ons kantoor. Dan werken we met 100 man ongeveer. We zijn een beetje een middelgrote aannemer. In het verleden hebben wij veel projecten gedaan voor de SRK, Schelde Radarketen. Veel radartorens gebouwd, ook bij Hans Weert, Waarden, ook een Terneuzen her en der. En toen kwam deze aan bod en zo zijn wij eigenlijk in dit project, hebben dit project kunnen krijgen, gescoord. En we hebben een gedeelde opdrachtgever. Dus de SRK is puur voor de radar en daarbuiten de houtbouw en de lodges die er komen, dat is daar is de provincie onze opdrachtgever aan. Nou, we zijn na de bouwvak zijn we gestart. De heuvel die was eigenlijk mooi rond. Die hebben we een klein beetje plat geslagen, want anders dan kan je er niet zo goed op werken. Dus we hebben een klein beetje plat geslagen. Die hebben we helemaal met puinverharding opgevoerd, zodat we hier met kranen en machines kunnen rijden. En zijn we gestart met het aanbrengen van de funderingspalen. Dus een grote kraan naar boven gereden, 120 ton woog die kraan. En er zijn 30 palen van 41 meter lang, staan onder de fundatie. Die palen hebben een doorsnede van 60 centimeter, dus dat zijn serieuze palen. Hier zie je aan die stekken. Nee, dat kan niet, want die krijg je nooit over de weg. Dus dat zijn stalen buispalen. Die zijn in lengtes van 20 meter ongeveer gekomen. Dan hebben ze het eerste deel geboord. Dan hebben ze de volgende buis gepakt, die hebben ze opgelast. En dan hebben ze de paal doorgeboord. En zo bestaat die paal zeg maar uit 2 delen. En is het één gehele paal geworden. En daarna hebben we de wapeningen laten zakken. Die wapeningen, dat is dat staal, die staven, die recht omhoog staan. Dat zijn deze. Dus hier zie je onder ook nog een paal als je daarin kijkt. En zo staan ze overal, die palen. En die grijpen dan in de vloer die we straks storten. En die palen zijn vervolgens die buispalen zijn helemaal afgestort met beton. Dus aardig wat beton al gestort hier. In het midden zie je de kist, die vierkant put. Dat is eigenlijk de liftput. Een lift heeft altijd een kleine verdieping, zodat je erin kan stappen. Dus in het midden van de toren komt een lift. Je ziet de ronding, dat is eigenlijk de betonbouw die we gaan naar boven bouwen. Die worden ongeveer 28 meter hoog. Bovenop komt dan nog een staalconstructie en daar komt de radar op te draaien. Je ziet daar nog de oude radar, dat hebben ze misschien al verteld. Dat is de oude radartoren. En zodra deze in gebruik is, getest en al een poosje doet, gaat die buiten gebruik. Komt die te vervallen, zeg maar. Nou ja, dan, wij gaan volgende week dinsdag gaan we de betonvloer storten. En dan gaan we daarna starten met de betonbouw voor de radartoren zelf, zeg maar. En de verwachting is dat we dan half volgend jaar ongeveer dat de radar operationeel is. Maar dan zal de toren verder nog wel een klein beetje afgebouwd moeten worden. Heb je wat geleerd? Ik heb al veel geleerd. Ik wist ook niet dat die radartoren daar afgebroken werd. Maar hier komt dus een hele nieuwe radartoren. Ja. En ik heb ook geleerd dat we dus daar waarschijnlijk een houten pad krijgen. Zodat we een heel rondje kunnen maken rond de radartoren. Dus dat is heel mooi, want aan de ene kant begin je op de parkeerplaats te wandelen. Dan kan je hier lekker iets drinken en dan loop je langs de andere kant terug. En waar kan je dorst lessen? Hier in de radartoren zelf, want daar komt een restaurant in. Ook een hotel zelfs met 5 slaapkamers, dus dat is allemaal keurig geregeld. Moet je een keer doen. Ja, zeker. Nu je boven bent, verrast? Ik vind het prachtig. Ja, we hebben hier al heel veel gewandeld, maar nog niet zo boven op de berg geweest. Ik vind het prachtig. Ja. U komt dus terug als alles klaar is.
Misschien nog wel eerder. Kijk hoe het helemaal opgebouwd wordt. Lijkt me prachtig om te zien. Ja. Maar in Waterzande heeft u ook een mooi uitzicht. Jazeker, ja, ook. Dus je herhaalt het hier. Ik vind het hier prachtig, ja. En we kijken op Waterzand op het gat van Frank. Dus dat is ook prachtig om te zien hoe dat allemaal leeg en vol loopt. Ja. Waar we nu lopen, daar komt dus een brug. Ja, die gaan we straks bouwen, zeker. Dus de dam hier die je ziet en het grondpakket, dat gaan we straks allemaal weggraven, verwijderen. En vervolgens bouwen we een brug van hout en beton. Dus gefundeerd op beton en met een houten afbouw. Dat wordt allemaal gebouwd door hardhout AZB. En hoe lang wordt die Die brug brug? die wordt om precies te zijn 221 meter lang. Ook geschikt voor voertuigen? Deze wordt ook geschikt voor voertuigen, want straks moeten er ook kranen bovenop om eventueel die radar te kunnen vervangen. Dus er moet ook een kraan naar boven kunnen rijden. En bevoorrading voor het hotel en dergelijke. Dus er kunnen inderdaad ook voertuigen naar boven straks en de brug gebruiken. Vond u het interessant? Ja, ik vond het zeer interessant om te zien wat er eigenlijk nu gebeurt met die brugheuvel, die dat eigenlijk eerst een beetje te laag was. Dus er nog wat erop gegooid en ja, nu zie je dat ze toch een mooie fundering hebben.